Hey, dag Wil. Goedemorgen. Ja, van het een naar het ander. Inderdaad. We staan inderdaad in Kessel-Eik en dan gaan we iemand verrassen. Helemaal een verrassing is het voor haar niet meer. Kan ook niet. Ze is 98, maar ze had toch nog een wens. En de familie en de kennissen hebben haar een beetje op de hoogte gebracht om het schrikgehalte niet te hoog te maken. Dus ze heeft een klein voorproefje gehad, maar de verrassing zal niet minder zijn. We gaan naar binnen. De deur staat al open. We kloppen gewoon aan, hè? Dat mag hier in Kessel-Eik. En inderdaad, het is Mia Bergs. We gaan naar binnen. Kijken of het allemaal lukt. Goedemorgen. Hallo. Goedemorgen. Daar zit nog een fitte dame. Ja, een fitte. Een hele fitte dame nog. Dag Mia. Ja. Hallo. Goeiedag. Hoe is het? Ja, gehoord moet ik wel zeggen. Goed. Dat was toch een beetje heet. Beetje? Nou, je zit nog in vol ornaat. Ja, ja. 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 We hebben een verrassing voor oog. Oh, een verrassing. Ja. Die kregen we niet aldaag. Jawel, nee, dat klopt. Krijg je zeker niet aldaag. We gaan met oog gewoon nog neer. Heer. Ja, nou nee. Ja, en dan gaan we door naar het Mariakapelletje. En dan gaan we door een kers opsteken. Oh ja, naar de Witte Kapel. Ja. Ja. Hoe vind je dat? Oh ja, vroeger was dat dus, als we gingen wandelen, gingen we eerst naar de Witte Kapel en dan naar, ja, naar weer de bos in. Ja, ja, dat kennen we gehoord. Ik ben van daar, hè. Oh, kijk eens aan. Dus dan hoef ik ook niks te vertellen. Je weet de weg. Ja, dat weet ik wel. Ja. Ik stel voor dat we een jas aan doen. Ja, dat denk ik wel. En dat we in een hele fijne auto gaan zitten. Oh, Nou, kom maar. Dan gaan we. we hoeven niet te lopen, hè? Nee. Alles is geregeld. Alles is geregeld. Rollator. Kijk eens, een compleet gezelschap wat hij stijgt. Je hebt hulp van alle kanten. Oh, wie kan dat? Ja, alles geregeld. Een verrassing. Nou, dat Ja. zeg ik tegen. Ja. We hebben zo dat gedacht hebben. Wie zal dat gedacht hebben? Wie komen ze aan? Nou, de Omroep ENM heeft deze week een actieweek. En dan mag iedereen een wens doen voor iedereen. Ja. En Gerry, Ja. ja, die heeft de wens ingediend van gang met Mia Bergs naar het kapelletje in Neer. Oh, ja, dat was vroeger ons uitje. Nou, dan gaan we nou weer een uitje doen. Kom, maar dan met mij. Kom maar. Nou, dan doen we Doe het rustig aan. Ja. Hè? Dit met nemen? Alles is geregeld. Kom maar, kijk eens. Een sjaal wordt ook omgedaan, de jas aan. En dan gaan we richting Neer, heer. Hè? Och, wat een chique wagen. Nou, wat een verrassing. Kijk eens, wie er allemaal staat. God, wie heb je dat tijd voor nu, hè? Ja, fijn. Nou, Zit je er klaar voor? Ja, Of weet je niet wat er gaat gebeuren? dag Gerry. Dag. Een verrassing, hè? Een verrassing. Ik dacht, doet Mia eens een verrassing. Oh, God. De oudste deelnemster van Kessel-Eik, inwoonster van Kessel-Eik. Wat heb je toen nog aan? Ik heb nog aan u gedacht. Ik dacht, het is wel leuk misschien om in de Mariakapelle neer een kers aan te maken. Ja, dat is zeker fijn. Ja, ik zeg dat was vroeger ons uitgangsgezinnes maar naar de Vesper. Ja. Zo was dat. En Ja. dan gewoon wat in mijn man of 6. Zo gaat. Ja. Nou, ik weet niet of de Vesper er nog is, maar we gaan in elk geval wel door het kapelke. Maar is er niet meer. Dan gaan we naar de kapel. Goed. Oké? Oh ja, dat Nou, is zeker fijn. Dan stappen we in deze prachtige auto. Ja, dat moet ik eens bekijken. Zo'n deftige wagen ben ik nu wat gewend geweest. Nou, kom maar, gewoon proberen. Gerrit, wat gaan we doen? Achterin, voorin, wat wilt je? Ik denk dat vuren en makkelijk. Voorin, nou. Kan dat met? Ja, zeker. Dat gaat zeker mee. Nou, doen we die aan de kant. Ja, goed. Moet ik hier verder? Ja, je moet neven mij zitten. Oh god.
Wat fijn, ja, maar wie kon ze daar denken? Nou. Moet je me wel wiezen wat het is? Ja, ja, ja. Vind je zo'n stad wie neer nog niet? Mia, hoe gaat het? Wat vind je ervan? Ja, moet gewoon fijn, ja. Ja, we hebben dat gedacht. We hebben dat gedacht. Gaat je ons de weg wijzen of gaan we het zelf zoeken? Wat stelt je voor? Ja, je bent groot genoeg voor hem zelf te vinden. Ja, oké, je weet nog, oké. Moeten we daar links of rechts af? Nee, we moeten rechtsaf, nog steeds. Oké. We moeten eerst door de stad. Eerst door de stad, zeg je nog wel. Stad neer. Oh, ja. Ja, we moeten een beetje van zich maken, hè. En waar het om gaat, Mia Bergs is natuurlijk ook helemaal in haar nopjes. Kijk, ik ruik alweer de wierook van vroeger. Ik heb toch even een flashback. Vroeger is die naar geweest en dan ruik ik het meteen weer. Kijk, Mia. Kijk, daar is ze dan. Hè? In vol ornaat, met rollator. Hè? Topfit nog. Mia. Ja. Zeker. Hoe voelt dat nou? Ja, wie voelt het nu? Ja, echt niks. Ja? Ja, echt niks. En een beetje toes. Wie toes? Ja. Vroeger was dat gewoon. Dat was zo'n wandelen. En dan door naar de Gravenberg. Ja, en naar de Gravenberg rijden door. Ja. Dat was ook het hele uitje was. Was de koeien smaken hier neer. Ja, dat was allemaal niks. Ja. En hoe lang zit je al weg goed neer? Oh, wie lang? Hoeveel jaar was je al getrouwd met een betoon? Dus Ja. Toen je trouwde zit je vertrokken. Ja. Toen was ik 30 jaar gelukkig, ja. We gaan een kers aansteken, kom maar. Ja, dat moeten we zeker doen. Nee, niet op stoel de beurs. Er ligt een auto. Ik steek ze aan, doen we dadelijk wel in. Oh, ja. Nou. En, kijk eens allemaal. De mooiste kerst rood, kijk. Hier is liever over altijd die aan de bij staat. Toen zijn nog zo'n foto's, hè. Oh, ja. Wat zeg je, onze lieve vrouw van altijd durende bijstand, hè? Ja. Moest je nog maar aan vroeger denken, Maria daar. Toen ben ik nog hier geweest. Beetje wie eraan Oh. Hoe vond je het, mevrouw? Ja, helemaal fijn en echt van vroeger. Ja, dus vond ik heel schoon bedacht. Geer gedaan, we waren even terug in de tijd, we waren even terug in neer en de klokken gaan ervan luien. Och, daar kun je toch dat nog. Ja. Ik wens ook namens het team van Omroep Arnhem en namens de actieweek Maak het Voor hele fijne kerstdagen. Dankjewel.